gaat altijd over de ouderen, over de ouderen vandaag, zeg maar. Maar de jeugd, dat is de toekomst van deze gemeente. Dus we vinden het belangrijk dat de jeugd gaat stemmen. Politiek liekt het voor jongeren soms een ver van mijn bedshow. Maar het gaat haren ek aan. Jonge Rijnwerkers Joshua en Rianne gaan de waars te midden bij stembureaus Del om het peteer om te gaan met Jonge Rijn. We hadden heel weinig spotten. De tijd is natuurlijk echt een beetje beginnen van de media. Dus we moeten naar herinneren roken. Maar vorige week hadden we ook al wat in. Maar is de verkiezing op squallen met de Ruisroekers. Dus we hopen dat ze daar gewoon een beetje komen. Krek na lunchtijd waard het in een druk in dit stembureau in de Westerrijn. Vooral oude Rijn, maar er druppelen ook heel typ meer jonge Rijn en jongvolwassenen binnen. Zeker bij de gemeente, het has het gevoel dat het is vooral belangrijk, want er is veel meer invloed. Bij veel minder stemmen, dus dan vind ik het wel belangrijk. Ik zit in Grijnsumskwallen, dus dan bij mij ben er bijna iedereen stemt wel, maar ik nou meestal niet gewoon net stemmen omdat ze maken hun net vol uit. Ek burgemeester Agricola van Dantemerdeel nam Polshichte. Ek hij merkt dat de opkomst onder Jonge Rijn efterbloedt. Ze zeggen al van, zeg maar eens wat ten oosten gebeurt in de Oekraïne, wat vrijheid is. Nou show ik wat vrijheid burg is. En er zijn heel veel mensen die de oorlog nog mee maken, de oudere generatie, maar de jeugd net. En in ieder geval, en we zeggen ik nou, dat de jeugd het wat oud lid. Maar wat dat betreft is nog geen jonge oren, dus we hopen dat op de einde van de middag een soort jeugd ik nog hun stem uitbrengen gaat. Dus voor de jeugd vooral stemmen, stem snel en op de partij die goed bij die past.